Voetcheck hoor. Ja, voetcheck hoor. Voetcheck hoor. Voetcheck hoor. Goed size voor mij. Goed size voor mij. Size voor mij. Zo. Size voor mij. Size van mij, ja. Het is nog die stukjes waar aan die oordriep. Die antie wat te langzaam blijft. Zo mooi wat nog wat dommy waar het gaat. Wat dommy. Oep. Zij alles helemaal zo man. Zijn dat ik allemaal nog recht paraat. En als ze dan komt ze in de pad. Als ze het woord voetcheck hoor. Onze andere cousin, Kippie. Dan maak ik even akko kiezen goed zo antes. En dan komt het bij mix. Dan gaan ze van mix. En de oors in de pak. Gaan ze van mix. En Easter egg. Als mix nog niet zo. Yo, dank je me anten zo man. Yo. Maar zo antes zijn ook samen oors met die gat vervatten. Ik was aan mijn jelleste Easter eggs. Oh, mix. Zak zij af. Ze ging net van mix. Ze ging net van mix. Ik ga nou wat ook naar ze. En zo man, sinellen. En dan kala zijn die dood die band zijn pa op de cloud. Als het zo? Als zo als OPK boys. OPK boys, man. OPK, laat hem aan het zo man. Slaap hem net OPK. OPK boys. OPK boys. Yo. Daar die OPK's maken zo. En dat is wat DJ Chalo. Zien zij? Allemaal een showkappelen. Ze spelen wat landes. IFC, dank je mensen. Yo. Kijk hier. En zo aan het is man. Ons beginnen met onze video's. Zo geef ons net voor een paar likes man. Alsjeblieft ons alle van die. Dank je man.